Goedemorgen, ik ben Gerwie Temmink, fractievoorzitter van GroenLinks in de Provinciale Staten van Zeeland en dat doe ik nu voor het 6e jaar. GroenLinks heeft een initiatiefvoorstel ingediend voor de Statenvergadering over voedselbossen. Wat houdt het voorstel in? Ja, het voorstel houdt eigenlijk twee dingen in. Aan de ene kant willen we in een landbouwprovincie als Zeeland in ieder geval een ruimte creëren voor een nieuwe vorm van landbouw. Duurzaam, echt duurzaam. Dat zou het voedselbos kunnen zijn. Te meer ook omdat dat een antwoord geeft op heel veel problemen waar we mee te maken hebben. Boeren kampen met droogte, maar we hebben ook te veel bomenkap. We zitten met de bodem, we zitten met het water, we zitten met CO2, met stikstof. Het zijn allemaal mogelijkheden waar een voedselbos een oplossing voor kan zijn. Bij bos denk ik aan bomen. Wat wordt in het voorstel verstaan onder voedselbossen? Nou, iets meer dan alleen bomen. Want een rendabel voedselbos is opgebouwd van de bodem met wortels en penen tot aan de top van de kruinen. Daar zitten struiken tussen, maar ook bodemplanten. Alles wat eetbaar voedsel oplevert kan in een voedselbos. Heb je daar ook voorbeelden van? Jazeker. Er zijn 5 à 6 voedselbosjes in Zeeland. Ik zeg met name voedselbosjes. Ook in Zeeuws-Vlaanderen. Maar er zijn ook al wat grotere in Nederland, onder andere in Schijndel en Flevoland in aanbouw. Wat zijn de motieven van mensen die een voedselbos beginnen? Nou, over het algemeen meerzijdig, onder andere gedrevenheid, duurzaam willen produceren en ook uit het huidige systeem willen stappen. En daarnaast is het soms als hobby of als bijverdienste en soms ook als insteek van ik wil er echt boterham mee kunnen verdienen. Moet het eigenlijk financieel rendabel zijn? Want er zijn ook maatschappelijke voordelen aan verbonden, neem ik aan. Ja, daar duid ik net al op. Het is een combinatie van. Het ligt er maar net aan welke insteek je neemt. En wat wij willen is in ieder geval ook een rendabele variant op den duur. Omdat we vinden dat het totale landbouwsysteem uiteindelijk om moet. Is er ook nagedacht over cursussen? Ja, er is goed nagedacht over cursussen. Er zijn in Zeeland al mensen die diploma's hebben, die ook graag hun kennis willen delen. Bijvoorbeeld voor geïnteresseerden voor dit initiatief. Kunnen mensen die niet over grond beschikken ook meedoen? Stelt de gemeente of de provincie grond beschikbaar? Ja, dat was een van de insteken die wij bij het initiatief beoogden. Wij willen graag dat er ruimte komt voor mensen die geen brede portemonnee hebben of die geen grond tot beschikking hebben. Dat kan wellicht in de vorm van ruilen of met pachters of met andere constructies zien dat er ruimte komt. En u hebt nu de afgelopen tijd informatie verzameld over voedselbossen. En wat gaat daar vervolgens mee gebeuren? Nou, ik kan beter vragen wat is daarmee gebeurd, want in de Staten is het inmiddels aan de orde geweest. En die waren eerst wat huiverig, maar later toch enthousiast. Dat betekent dat er ruimte is gevonden om een interesse te peilen. Daar blijkt heel veel belangstelling. Er was gedacht 5 of 10, maar er zijn 40 belangstellende reacties binnengekomen. En die worden nu uitgezocht om te kijken of er echt een pilot gestart kan worden. Misschien wel meer. Kan het ook interessant zijn voor gemeenten die er nu nog niet bij betrokken zijn, zoals Hulst en Sluis? Ja, dat kan zeker. Want ik weet dat er ook particulieren zijn die interesse hebben. Ik weet dat er ook gezocht wordt naar afzetgebieden. En dat zou zeker in Sluis of Hulst ook mogelijk kunnen zijn. Ik denk in Sluis aan de toeristen. Maar ik denk ook aan het veranderende consumentengedrag. En dat betekent dat er een mooie kans ligt om in te spelen op behoeftes. En misschien is het ook interessant voor boeren in West-Vlaanderen? Ja, dat denk ik wel. Want ook de boer in West-Vlaanderen zal merken dat er in het systeem met subsidieverleningen en dergelijke toch veranderingen komen. Mensen willen nou minder vlees en meer groente of fruit. Het is een kans om je manier van landbouwbedrijven te verduurzamen. En juist daarvoor hebben we het initiatief aangevraagd. Waar kunnen mensen terecht voor meer informatie? In zijn algemeenheid bij voedselbos.nl of als het in Zeeuws-Vlaanderen gaat onder andere op voedselbron.nl. En voor dit initiatief vooral bij de provincie Zeeland zelf en onze fractie GroenLinks. Dat is zeeland.groenlinks.nl en dan intikken voedselbos. Dan kom je op een heleboel informatie.